estou contente, nós porta junto que nada. Estou a colocar. Awe, die douche dia de sábado aqui. We zijn blij dat we hier aanwezig kunnen zijn op deze mooie Sabbat. Assim nós podemos compartilhar junto, estudar junto, Zodat we samen kunnen delen en samen kunnen studeren. e les de sabbatschool. Dus over de les van de Sabbatschool. Nós klappen ons voor começar? Zijn we klaar om te starten? Ok, laten we ons reis um rato. Laten we even bidden. Dare de amor, awe, meinte, Senhor, awe tinturcos bouw die controle, Senhor. O liefdevolle Heer, u heeft alles onder controle. Nós te pedimos, Senhor, também para guiar-nos, a com Argenis, com Via Linda. We willen u ook vragen of uw broeder Argenis, Steven en Violinda wilt leiden. Seguro nós te apresentar o tema de junto de Sabbatschool, awe meinte. Terwijl wij op deze ochtend samen deze Sabbatschoolles geven. Guia-nos por meio do Espírito Santo, nós te pedimos em nome de Jesus. Leid ons door de Heilige Geest, de bidden vragen wij in de naam van Jezus Christus. Amen. Amen. Ok. Quem me avisa nós que over de Kiko é lesta trata? Awe. Wie kan ons vertellen waar de les van vandaag over gaat? Bom, disse de vício. Ok, irmão, isso é boa notícia de vício. Kiko mais? Het goede nieuws van het oordeel. Wie nog meer? Wat nog meer? Ja, nós tem. Kiko mais? Zijn we aanwezig? Profecia, irmão, isso é profecia, ok? Profetie. Kiko mais? Wat nog meer? Ok, maar Deus se vira até uma escrita aqui, é hora disso. We Vício. op het scherm zien het uur van zijn oordeel. Ok, wat er ready Argenis? Nós estamos ready. Em nome de Ok. Klaar Jesus. voor Argenis? Ok, dus ora nos tenere, ora di su vício, ok? Obi viaje net op vício, ok? Quando a gente espanta in, de verdade? Dus vaak als wij het uur van het oordeel horen, dan hebben we zoiets van, Vicio. het is beangstigend voor mensen. Pero in de spanta in, Maar we hoeven er niet bang voor te zijn. simplesmente te preparar in, Het bereidt mensen juist voor. para lo que tiene vim, de Op verdade? hetgene wat zal komen. E para lo que começa a acaba. En voor hetgene wat we al weten. Ok, dus agora nós também tem lezer, quem vai ler o texto de memória para nós? Dus we gaan nu in de les. Wie kan op de kerntekst voor ons lezen? Assim nós propõe a fundação de les, já me minta. Zodat we het fundament voor deze les mee kunnen starten. Não que ler? Romano 3, 1 e 2. Romeinen 13, 11 en 12. Regocijado de esperanza. Ok. Y así está, y conociendo el tiempo que ya está ahora para soltar por el sueño. Pastor, ahora salvación está más cerca conosco, tempo nós aqui. Dias não é cerca de passa, e dia da cerca de mar. Esse, lá nos põe e obra na escuridão, não manda e vestir a armadura de luz. Amém. Amen. Amen. Bonito, não? E texto aqui. Ok. Dus ons wak eigenlijk in les, e parte de sabra te kwe, exemplo de galinha, toch? Com eta cuida su yunang. Dus als we gaan kijken naar de les, dan laat het zien dus hoe een kip eigenlijk dus voor zijn kuikens zorgt. Juist, então candela abini, e finalmente a mama em vez de correbai, você pora correbai, pero que lasse? En op het moment dat er dus brand was, kon de moeder dus vluchten. Maar wat deed ze op dat moment? Que lasse Rona? Tapa su yunang, de verdade? Ze heeft haar kinderen bedekt. Is het Então waar? quem a muri? Então quem En wie is er escapa? gestorven? E yunang, deu sentido ave, que coisa da business de Cristo. Wat zegt dat ons vandaag over Christus? Para amor ao Senhor. Ok, que lasse para amor? Wat heeft hij Papi comigo, mano. Sacrifício da cruz de Calvário, o sangue na paga, o preço. Ok. O preço de resgate. Dus Ok. hij is op ons offer is hij gestorven om voor ons de prijs te betalen. E se nós miramos também, asa de natureza, tá que dá rasgo lá de Deus o amor. Dus Amen. zelfs als we naar de natuur kijken, zien we dus dat daar voetafdrukken van Amen. Christus zijn, liefde zijn. Les aqui é parte de ilustração de animal, Dus in de les hadden ze het over illustratie over een beest. com animal que está disposto para entregar sua vida para sua yuna. Dus hoe een dier zelf bereid is om zijn leven op te geven voor zijn kind.
Então, é coisa que mostra que Deus só está lá quando ele passa zoomar. En God laat zulke dingen niet zomaar gebeuren. Então, se não passa, Deus está permitindo para uma pessoa mira e coisa e está testigo de lo que passa. En wanneer zulke dingen gebeuren, staat God ertoe dat iemand getuigenis daarvan is, zodat we door kunnen vertellen. De caso aqui, olha o que coisa passa no National Park. Dus wanneer dit dus in de National Park was gebeurd, Boto pondre momentos como porta possível com ele a chega e mira dentro e constant com a queima e animal não. dan vraag je af hoe kon iemand op een plek waar zoveel brand was geweest, daar dat dier kon zien. Então boto pondre momentos que impulse pe touch e animal te pe bira pe mira que tem UBB bom. En dan vraag je af wat hem inspireerde om het dier aan te raken en het zelfs weg te schuiven zodat hij levende kijkers kon zien. A mim também se todo poderoso só assim coisa. En ik zeg dat alleen ons allemachtigste dat kon doen. Então é coisa que dá como testemunho para nós awe. En dat is als een getuigenis voor ons vandaag E geweest. Jainão nesta saca é les de Kiko Cristo assim para nós. En daaruit halen wij de les wat Christus voor ons heeft gedaan. Que não é ira, é candela, começa a cair a mim que Jesus tomou na cruz de Calvário. Dus het vuur dat op ons moest vallen, neerkomen, heeft Christus op het kruis genomen. E tá Jainão é lesta abre porta para nós bem compreender que o juízo está trata de Jesus. Juist. En daarna gaat het les dus open om ons uit te leggen waar het oordeel over gaat. Que men de outra palavra, mi romano, e galinha, meester amuri, Salve, Jona. salve Joram. Dus met andere woorden, broeders en zusters, moest het kind doodgaan, Wat zodat agora wij vers, gered zouden worden. juist, wat agora versículo que divisa, pago di picata, Morto. De morto. Bijbeltekst wat zegt, de prijs van Oké. de zonde is dood. Então, que te sigue, hermana? É dom de graça da vida eterna, o ding, Cristo Maar Jesus. genade is dus dat wij in Christus Jezus zijn. Ok, dus a woman é chemische visa. E sei também abre porta, mas o vício a outro, o vício. Bem, quando vício nós ding Daniel capítulo 7, Revelação 4, vamos versículo 7, Dus que in tem Daniel vício. 7 en Openbaring 14 vertelt God ons over het oordeel. Que tem vício com a começar. Er is een oordeel die is gestart. Pero a pergunta tá, que dia ela começar? Maar de vraag is nu, wanneer is die begonnen? Ela começar acaba, Is het al begonnen? é tá gaande, Is het nog steeds gaande? é tá para futuro, Is het iets voor de toekomst? of tá coca passa. Of is het iets wat alleen Kijk gaat het aan. komen? Wat is het? Que tá, irmã? Ok, irmã visa, que lá se não 18? Ok, irmã visa ela começar. Begonnen, zuster, in 1844. Ok, quem mais? Quem visa outro cifra, algo outro? Heeft iemand misschien een andere mening? Ok, vamos participar, Laten we deelnemen vandaag. Ja, isso é interativo. De verdade, Dit is um interactief. sermão, algo. Ok, quem mais? Irmã visa 18:44. Dus deze zuster zei in 1844. Quem mais? Wat nog meer? Pensa tá com Deus apone e profecia na com por hasi cálculo riba esquema que toca precis riba e dia na Deus Yes. apone com e profecia na sali worden cumprir. Dus God heeft dus een profetie geschreven over een bepaalde tijdlijn waarbij wij dus kunnen zien dat alles precies op die tijdstippen gebeuren. Doen een aia wil 260 aia. Hij heeft de 1260 jaar benoemd E ela doen também 2300 aia. en hij heeft ook de 2300 jaren uitgelegd. Ik moet ons daar studeren, we moeten comprender que dia está equivalente com aia, en zien ons daar kan je in aia na. Dus wanneer we dus studeren, zien we dus dat een dag gelijk staat als een jaar en zo komen we dus op deze aantal jaren. E profecia nada indica-nos, voor die conta nós temos conta para chegar na edição 44. En de profeties laten ook zien dat vanaf het moment dat wij moeten starten met tellen, zodat wij dus bij 1844 uitkomen. Está aqui. Coloca nos escuridão. Deus está Amen. God laat ons Amen. dus niet in duisternis. Assim do meu irmão, mais que é nesta dirigir. Dit is de maatgeest dat ze zelf les geven. Tremendo, tremendo. É tremendo. Esse tá pondo, mostra que o irmão anda pagar atenção bom do que ela anda estudia. Dus dat bewijst weer dat de zusters goed opletten bij hetgeen wat zij studeren. A outra bomba me pode saber me tá En het is com goed voor mij om deze ochtend te zeggen, hope denominação cristã er is heel veel dominaties van christenen. tá pondo em juízo que tem que tomar lugar ora com Jesus bem.
Dus zij stellen dus dat het oordeel van Christus zal komen wanneer hij terugkomt. Pero mientras que nosotros estudiamos, de hora de su juicio llega, Maar wanneer wij dus studeren over het uur van zijn oordeel is gekomen, en so Revelación capítulo 4, versículo 7, want Openbaring 14 vers 7 no te avisa-nos que hora de su juicio está vini. zegt dus niet dat het uur van zijn oordeel zal komen. Niet, no te avisa que hora de su juicio pasa, En het zegt dus ook niet dat het uur van zijn oordeel voorbij is. pero te avisa que hora de su juicio llega. Maar het zegt dat het uur van zijn oordeel is gekomen. Entonces, den siglo presente que nós estamos vivendo aqui, En in de tijd waar wij nu in leven, nós temos que buscar que hora de su juicio llega. dan moeten we dus studeren wanneer het uur van zijn oordeel is gekomen. Que é palavra que é complicada. Dus wanneer deze profetie is uitgekomen. Agora, Bijbel te avisa nós, meu irmão, que hora Jesus vini, Dus de Bijbel zegt tegen mijn broeders en zussen, wanneer Jezus komt, está bem com recompensa. komt hij dus met vergelding. Então, se Bijbel te avisa que está bem com recompensa, Wanneer hij dus met jouw loon komt, está bem para pagar cada quem conforme o que não arrasa, riba cara de terra. komt hij dus met een vergelding voor elk voor degene voor wat ze op deze aarde hebben gedaan. Também ficar que ainda não worden os acaba, flor. Dus dat betekent dat de mensen al zijn veroordeeld. Dus de quadro nós também estudia é hora de su juicio llega. Dus Ok. in alle oordeel gaan wij het uur van zijn oordeel nu komen om te studeren. Dus de pergunta da Bini, que como se tem promete que Jesus vem para Deus viajare? Dus de vraag is, wat moeten wij dus hebben voordat Jezus voor de tweede keer terugkomt? Que irmão pensa? Wat denken broeders en Que zusters? tem gostoso de? Wat moet daarvan gebeuren? Promete que Jesus vem. So, Voordat é Jezus komt. praticamente arqueiro se viser, cara. Praktisch heeft broeders agenten het al gezegd. Ela cabe viser. Kiko tem que vir promete que Cristo vem. Wat moet eerst Een plaatsvinden vicio. voordat Christus komt? Quer dizer? É juicio. Yes. Tremendo. Yes. Geweldig. Ok, agora, quem está anunciando isso aqui? Também ela cabe viser hoje. En wie is degene die dit verkondigt? Dat heeft hij ook net Quem gezegd. está anunciando? Wie verkondigt dit? Wat tem um qual hoje? Ik hoorde iets. Quem? É Angela, ok? Tremendo. Diz sem medo, meu irmão, do estúdio, nós estúdio, Tu já estou aqui. Bidden vandaag. Nou, we imaginavam, meu irmão, ora que o Pablo aqui estava a predicar, Hechos 17. Kan je je Então, voorstellen dat Paulus zo aan het prediken waren? daí eles avisavam, sábado, tras de sábado, não estava de bem junto, estudie a palavra. En de Bijbel zegt, de Sabbat en Sabbat kwamen we samen om het woord te Que studeren. ele imaginava setting aí, de tempo, pero de nos tempo. En besef je dan die setting van die tijd in onze tijd van nu? Oh ja, não é Pablo, não é Steven. Ik ben geen Paulus, ik ben Steven. Pero se bem junto, se pa, estudia. Maar we zijn er samen gekomen om te studeren. Igreja bem junto. Dus de gemeente is samengekomen. Ok, agora, Revelação 4:7 deve ser, toch? Dus Openbaring 14, 7 zegt het. É deve ser assim que tem Deus e do né? Hij zegt, Para sombra é hora disso. Ok, e adorar, cielo, terra, la man e fuente na minha água, fonte na minha de água. waterbron en de zee gemaakt heeft. Agora, Argenis, meu irmão. Nota na Revelação, da primeira que essa aqui mencionar. Dit is dus Ja. niet de eerste keer dat dit in Openbaring Passou no saco. is gezegd. Juist, passou no saco, ora no estudio, boek de Revelação. Want we weten dus wanneer wij het boek Openbaring studeren, Quatro sumandrete. wat is zijn rechterhand? É boek de Daniel. Het boek van Daniel. Ok, dus esse aí vai nos back up, nós como na Revelação, é vai nos way back na onda. Daniel. Seca Daniel. Brengt het ons dus terug naar Daniel. Docene com a Biba, tempo não marcha, leu mês foi outro. Dus twee personen die in een heel Juist. andere tijd hebben Pero gewoond. quem a guia dan tu dos? Espírito Santo. Espírito Santo, você tem Pedro, toch? Tu disse, toch? Maar wie heeft hen beiden geleid? Pedro de Vicente, lá não se dizer. Dos Pedro, toch? Laten we gaan lezen. 2 Petrus. 2 Pedro 1. Dos Pedro 1, 20 pico, né? 20. 2 Pedro 1, 19 até 21. Juist. Dus 2 Petrus 1. Sim. 2 Petrus 1. Juist. Het Dale com avisa. een voz alto, virou. Ik zeg het met luide stem, broeder. Het avisa, assim nós temos a palavra profética para mais segurança, na qual você está assim, bom de pôr atenção, como lâmpico de luz de lugar escuro, de hora, dia, abre e estrela de madrugada sali dentro do seu coração. Ok. Escuta bom? Luister nu goed. Mas compreender que promete turcos,
com nenhuma profecia de escritura nota um assunto de interpretação personal. A sombra nunca profecia no aguardo do napa meio de vontade de ende, mas homem não santo de Deus a papia, inspirador de Espírito Santo. Tremendo. Tremendo, não? Creio que nós também com ora do papel de Bíblia e lá nós estudamos toch, nós saco 2/3 parte de Bíblia aqui da profecia. 2/3 parte. Dus we weten dat het 2/3 deel van de Bijbel dus profetie is. Então, profecia, nós estudamos também com profecia, toch, que está aí, mira? Que profecia está trove? De profetie is dus, Mira, História predeci. de geschiedenis die voorspeld is. Então, que está a história? En wat is de geschiedenis? Profecia cumprir. Dit is de Ok? profetie die is uitgekomen. Quindi, esse é o que Pedro está explicando aqui na Ananku. Você por poner confiança firme dentro da Bíblia e da profecia que Deus a predeci. Dus dat betekent dus dat onze vertrouwen in deze profeties Pas op. dat ze uit de Bijbel komen. Tudo o que Deus a inspira é homem não santo tem que cumprir. Dus Amen. datgene wat God deze heilige mannen mee heeft geïnspireerd, moet uitkomen. Tarde of trempão é tem que cumprir. Vroeg of laat moet het uitkomen. Mas a maioria é profeta da Bíblia para sombra Jeová a declarar. Dus vaak zeggen ze, Jehovah heeft dit gezegd. Of Senhor avisa. Of de Heer heeft het gezegd. Para ficar que Deus é seguro, meu irmão. En dat betekent dat het zeker uit zal komen. Amém? Amen. Dus oké, onder jullie, we zullen studiando toch el vicio a começar, pero nós temos a jullie que dia eigenlijk nos por começar conta, Dus we studeren dus dat het oordeel is gekomen en dan moeten we dus weten wanneer het is begonnen. para nós por cana chegar na hora que ela começar. Zodat we dus daar op dat punt kunnen komen, wanneer het is begonnen. Não te quer por nada, hermano? Dus hoe bedoelt broeder Steven net? Dus dat het Bijbels te zien is wanneer het is begonnen? Sim, nós temos wacht na onde ela começar. Ja, we moeten dus Zie. op zoek gaan naar wanneer het is begonnen. E Bijbel explica nós isso aí. En de Bijbel legt ons dat uit. Você diz como nós acabamos de ler 2 Pedro 8, toch? We hebben toch net 2 Petrus gelezen? E também que nós não por interpretar a profecia baseada em nosso próprio pensamento. Dus we kunnen de profetie dus niet interpreteren op onze eigen gedachten. Que men, min po bisa, wist começar, pero, ja, mi te bisa gewoon, just nu hebben die mee. Koda, just nu hebben we 5, ela começar. Dus ik kan dus niet zomaar zeggen, nou het is volgens mij 19 mei 1985 begonnen. Não, min po interpretar mim mesmo, mi tinko bem wak, ok, de escritura, onde mi por aí é comienzo, Dus ik kan me niet zelf inspireren, maar ik moet dus in de Bijbel gaan kijken wanneer ik het begin zie. pa cana, chega até na hora de serviço. Om dus te berekenen om te komen tot het uur van zijn oordeel. Pensei, Steven, Isaías avisa algo sumamente importante de Isaías capítulo 28. En daar zei Jesaja in hoofdstuk 28 iets heel belangrijks. Para é maneira, é princípio como para interpretar a Bíblia. Dus het principe om de Bijbel te kunnen inspireren, A Bíblia mesmo não explica isso mesmo. dat betekent dus dat de Bijbel zichzelf uit moet leggen. Porque nós não temos que filosofiar of pôr nossa própria ideia na maneira Pedro avisa. Dus we moeten dus niet filosoferen of onze eigen ideeën plaatsen. Pero Isaías te avisa, allá pouco, aqui pouco. Maar Jesaja zegt daar een beetje en hier een beetje. Linha riba linha, orde riba orde. Lijn op lijn, ordelijk om te onderzoeken. Cresce na revelação nós não há ainda e que hora, e que dia, e que tempo isso começar. Dus als wanneer wij dus een openbaring niet hebben gevonden wanneer en op welk moment het oordeel is begonnen, Outra parte da Bíblia cita anuncia. dan zullen dus andere delen in de Bijbel dat wel benoemen. Até história te bevestigt o que Deus avisa. En dat bevestigt de geschiedenis hetgeen wat Jezus heeft gezegd. E não está. Yes. Daar zijn we. Agora, nós diz, Juan avisa é hora de serviço chega. Dus Johannes zei, het uur van zijn oordeel is gekomen. Ela começar, pergunta obviamente. Ela começar, tempo que Juan anuncia. Is het begonnen op het moment dat Johannes het heeft uitgesproken? Dus die hora de serviço chega. Want hij zei, het uur van zijn oordeel is gekomen. Maar nee, não te avisa, também te avisa, Bijbel te avisa. Dus net zoals mensen zeggen, ik zeg het niet, maar de Bijbel zegt het. Nou, wel bom. Ela começar é tempo que Juan anuncia. Is het op dat moment wanneer Johannes het heeft Pregunta. begonnen? Dit is een vraag. Ok, dico no. Waarom niet?
Dus God zegt dus dat wanneer God een profetie benoemt, dan is het voor een bepaalde tijd. En dat is ook het geval met Daniel. En daarom zegt God dus zelf het woord, maar het is dus niet voor deze tijd, maar de tijd in de toekomst. Want wanneer God een profeet oproept, dan geeft hij hem een boodschap die gebonden is aan de tijd van een profetie. Dus voor het oordeel voor het einde. Oké. Pero Juan. Meneer Johannes. Juan escreve toch een boekje die Revelation aqui, alrededor de 28 ou 29, de nos era. Dus Johannes heeft het boek in 98 geschreven voor Christus. Zie jij? Na Christus. Dus, ora que ela escreve Revelation, lo que ela escreve tata passo tempo, Dus de openbaring die hij toen heeft geschreven, was dat ook voor zijn. e agora aqui dentro contexto de Ewisje que ela escreve tava tata disso tempo. En het context van het oordeel is het oordeel dat hij toen heeft opgeschreven voor zijn tijd. Essa é a pergunta. Dat is de vraag. No, después no seguro. Ok. El juicio tuvo que estar 18:44. E nós temos aí agora. Het oordeel begint bij 1844. Mas se nós também aumenta com Ewisje começa na 1844, onde você sabe teoria? Dus Ja, wanneer wij wij zien- vandaag zeggen dat het oordeel is gestart bij 1844, waar komen jullie dan bij die informatie? Mas eu outra ainda te poner 1869. Want heel veel andere mensen zeggen dus 18. 18 pico, of tinta poner 19 pico, of tinta poner ora Cristo vim. Dus sommigen zeggen in de jaren 1900 of in de tijd van Christus Dus na de Christus o komt. ponto principal é o ainda tá, meu irmão. Dus het belangrijke punt op deze ochtend is, Ewisje começar. het oordeel is begonnen. Bijbel te dizer. De Bijbel zegt dat. Que tempo ela começar? In welke tijd is die begonnen? Se ela começar na 1844, En als die in 1844 is na onda nós tá começar conta para cada chega dan 1844. beginnen wij dus te tellen om tot dat moment te komen. Dus eigenlijk é parte que nós temos para estudar, pessoal. Bem dia nós temos para descobrir que a Bíblia e a história nogmaals. En dat moeten we studeren van de Bijbel en de geschiedenis. Coloque que nós também está 100% seguro. En geen van Bijbel zegt 100% waarheid. Tremendo. Ok. Amor. Bangeuri ding it Daniel 8, versículo Chisquata. Laten we naar 14. Daniel 8, hoofdstuk 14 gaan. Ons be aqui. Sim. Ons be aqui que angel de visa Daniel eigenlijk het bij kwe dan is het totale plaatje. En nu gaan we dus kijken naar wat de engel tegen Daniel heeft gezegd. Pero En dan het totale plaatje. juist, pero ora bij Daniel het totale plaatje Daniel que de meleu. Maar toen hij dus het totale beeld kreeg, was het nog steeds duidelijk voor Daniel. Ok, quem vou ser? Daniel 8, 4. E ela pensava, Ok. 2.300 a noite e meia. Ora que o lugar santo logo purificado. Ok. Dus 2.300 atari imehinta euro, numa. Dus, na 2300 avonden en ochtends. Com outra palavra, 2 da tarde e mente que significa 2.300 dias. Dus met andere woorden betekent deze 2300 avonden en morgens Dus- 2300 Se dagen. nós miramos em Gênesis, Want als we dus kijken in Genesis, capítulo 1, hoofdstuk 1, Deus te mostrou nós que significa a tarde e mente. dus laat God ons zien wat avond en ochtend Dat betekent. significa dia completo. Het betekent het hele dag. Juist. Dus aí, é 2.300 dias. Dus dat betekent dat er 2300 dagen zijn. Tinha religião tá com 2.300 dias aqui, Dus er zijn heel veel religies die deze 2300 dagen, literalmente 2.300 dias, 2.300 dias. letterlijk 2300 dagen tellen. E na nota bijna het principe de anja pa dia, of dia pa anja. We gaan dus niet naar het principe van dat dagen hetzelfde zijn als jaren. Então, kiko te passeeri kubo no bai na het principe de linguagem simbólico zoals de papier gedaan toch? En we spreken hier in symbolische taal. Dus wat gebeurt er als jij dus niet de dagen omrekent naar een jaar? Ok, já como mencionar linguagem simbólico, na permite me dizer algo. Dus ik heb dus al gesproken over symbolische teksten, dus ik zal nu even wat uitleggen. Se você estuda Daniel capítulo 8, Als je dus Daniel hoofdstuk 8 studeert, Daniel capítulo 7, Daniel hoofdstuk 7, Daniel capítulo 9, Daniel hoofdstuk 9, está papiando literalmente turcamina? spreek je dan over
overal letterlijk. Ora Dios dice de Daniel 7, bestia talanta. Wanneer Jezus zei over in Daniel 7 dat de beesten op zullen Ta komen, bestia ta kemen? bedoelde hij letterlijk No. beesten. Daniel capítulo 8 tambe te papi de lenguaje simbólico. Dus in Daniel 8 heeft het ook over zo'n symbolische teken. Este papi di cachu, Hij heeft het over hoorns, di un chubatu, over een geit, een di bok, un carne, over een geit, que te representa reino. Amen. Toch? die het koninkrijk representeert. Anteri nos no pobisa que 2003 dia nang ta literal. Dus daarom kun je dus niet zeggen dat de 2300 dagen Isso é letterlijk zijn. simbólico. É mesterte simbólico, mas o contexto te mostrava que te papi no lenguaje simbólico. En het moet symbolisch zijn. De tekst laat zien dat het dus symbolisch is. Dus hoor nos bijna 2003 dia nang que ta equivalente na aya. Dus wanneer we dus naar de 2300 dagen staan, Los- gelijk staan als de jaren, O texto te mostra nos que 2003 aya e no dia. en de laatste Ja. tekst ons zien dat het 2300 jaren zijn en geen dagen. Den buku di Daniel nes, nos ta mira, que Dios te visa. Daniel, será boca aqui passou um tempo, boca leu. Juist, no nota para o tempo. Daniel, Correcto. dat God zelf zegt, sluit het boek, want het is niet voor zijn tijd, maar voor een tijd van een latere tijdstip. Ok, nós também we piri, we nós temos touch e parte dame. Dus we moeten dus ook dat punt behandelen. Pero ok, ora que o Dio na tende, ora do santuário do war purificar. Dus toen de Joden dus hoorden dus dat het heiligdom gezalfd wordt, Wat que tempo é sei? Ora que não tende santuário of Daniel também. Que tempo é sei normalmente se toma lugar? E santuário do war purificar. op welk moment wordt het heiligdom gereinigd? É dia de expiação, ok? Dat is Tremendo. verzoening. Quanto bia é da guarda purificar? En hoe Oké. vaak wordt het gereinigd? Sim, não entende? Biapai, ok? Eén per Tremendo. jaar. Ok. Dus biapai é santuário do war limpia di Kiko. En hoe wordt het heiligdom geheiligd? Di Picanan, tremendo. Zit in Levitico, Reinigd toch? van de zonde. Ok. Dus ora é, se Deus te dizer hora de serviço a chega, Dus wanneer God zegt dat het uur van zijn oordeel is gekomen, que mente vai chegar, wa, lo que Deus quer fazer e com seu pueblo te Kiko. dus wat God dan met zijn volk wil doen is wat? Purificar. Purificar, santificar, Hij wil hen reinigen. ok? Dus eigenlijk het pueblo de Deus, tendendo a hora de serviço a chega, nós te denje que tu vai, tem obra que tem um lugar toch, de nos vida na hora, toch? Dus wanneer wij als volk horen dat het uur van zijn oordeel is gekomen, dan is er iets wat wij nog Zie. steeds moeten doen. Is het niet waar? Is het niet waar? Correcto, o Daniel 9, diz para mim bulurato vai não? En in Daniel 9 gaat er even heen. Daniel 9 25 dat, toch? In Daniel 9, 25. Ok. Não, 24. 24. Sim, 24. Bula net o arriba. São principal. Juist. Bawaka wo, was wak. Wanneer ze bisa Romana bisa woi, etava ta, Romana bisa woi ta pa futuro, toch? Maar die wel também bisa futuro. Zusters hebben dus net gezegd dat het dus voor in de toekomst is. Pero ta tinha parte que estava da toca neu diu, não? Maar was er ook een deel voor de Joden? 70 semanas. Ok. 70 simang. 70 weken. Que men na no awardo exclui voor die 2003 dieren. Dus zij zijn dus niet uitgesloten van die 2300 Dan dagen. ta inclui die 2003 dieren. Dus zij zijn ook betrokken bij de 2300 dagen. Agora, mesmo com nós, alguns mais visto que logo visto 18:44 que men é 2003 dieren acaba não. Dus wanneer je dan dus berekent naar het 1844 dat de 2300 dagen daar zijn geëindigd, Tens nós pobula de alegria visa anti-vício para nós, lá acaba toch? dan kunnen wij dus van vreugde in de lucht springen. Want we zeggen net, oordeel is al voorbij. Que texto visa trovar que é vício Maar wat a zegt de tekst? Llega. llega, de outra palavra la começar. Het oordeel is gekomen, dus met andere Que woorden, me het is econo begonnen. acaba. De nos tempo la começar. Het is niet geëindigd, het is van onze tijd gestart. Então você que te com Steven, o texto não te bisa nós nunca me que hora isso acaba. En de tekst zegt ons nergens wanneer het eindigt. Então você te põe nós aí que kippenvel. En daarom krijgen we een beetje kippenvel. Dus é isso começar, Want het oordeel is begonnen, pero Deus não bisa que hora acaba. maar God zegt dus niet wanneer het eindigt. Ela dá nós señal de Jesus subvenida Hij heeft een tekenen gegeven van Jezus en terugkomst. e é único señal que nós te mira que Jesus sali fora de santuário, tá? En het enige teken dat we hebben gekregen dat Jezus
uit het heiligdom is En toen gegaan. probeer ik me bise, niet te bise, ja te laat kaba. En voordat ik het zeg ik het is al te laat. Maar zo er shit te plagen dan kom ik kai. Want dan zullen de 7 plagen starten. Kedan ja besak kus shit te plagen kai. Dus dan weet je, wanneer de 7 plagen starten, Jesus asali fuji santuario. dat Jezus uit het Allerheiligste is gegaan. Tur casa worden decidi. Dan zijn alle gevallen van de mens gesloten. Dus ze zei de partiku bibando de ora di suicio. Dus terwijl we dus in het uur van zijn oordeel leven, E pergunta ta conos me se ta bibando. Wel, de vraag is dan, hoe moeten wij leven? voor velen hoor, mannen. We zaten hier horen, Vol wat gerechtigheid. door 10 weken, niet te contento com ele essa bindilanti. Ik ben heel blij dat deze les naar voren is gekomen. Para mim mesmo também. Ook voor mezelf. Mas só a hora você Bíblia lubida mesmo, você tem um isso de tu malaga. Want soms leven en vergeten wij dat er Hier, een oordeel bezig is. dem pica, normal, goza, baila, se tu gewoon, We leven in de zonde, we dansen, we wie feesten. se we doen começar, allemaal. bota dem fiesta, da baile, bota bebe, bota uma, wie se te dan que tu vai. Het oordeel is bezig en we feesten, we dansen, we drinken en we Ah, wow. roken. Terwijl het oordeel Lo bezig que is. Dios vi se pueblo judío, Terwijl God dus tegen het Joodse volk heeft gezegd, ta quando vamos também. dat geldt dus ook voor ons. Kiko Dios vi se con antinko hasi, dinge die nang e. Wat heeft God tegen hun Vers gezegd wat ze 24. tijden moeten doen? Ok, tu irmão Ok. que lese? Te dale. Ok. Daniel 9:24. Dus daarom 9:24. E te bisa. En het zegt, 70 simão awardo stipula para o pueblo e o Estado Santo. Ok. E te bisa para terminar a transgressão. Terminar a transgressão no saco 1 Juan 3:4 te bisa no toco picata transgressão de lei. Sim. het zegt dus dat de zonde een overtreding is van Gods wet. Que não te bisa para terminar a transgressão, Dus om deze overtreding te beëindigen, para pôr fim na picar, dus om de zonde af te sluiten para fazer expiação para iniquidade, en ongerechtigheid te verzoenen para trazer justiça eterna, en om eeuwige gerechtigheid te brengen, para ser visão e profecia, gezicht en profetie te bezegelen e para ungir o lugar santíssimo. en niet alle heiligen te zalven. Que men, se boa que sequência de vers, Dus als je dus naar het opvolgen van deze verstekst kijkt, prometo é ungi el lugar santíssimo. voordat hij alle heiligsten gaat zalven, Algo de passa. Algo de um basa. moet er dus iets plaatsnemen. Que men Deus a começar so, e te bisabo, e wie Pedro de bise, e wie se de começar para quem promete? Dus, De voor wie kaas zal die het oordeel Dios. eerst beginnen? Voor het huis van God. Na quem a profecia começar a prometer? Ne casa de Deus. Bij wie is de profetie eerst begonnen? Bij het huis Onde van Deus God. te começa a medir o templo prometer? Dus waar begint God eerst de tempel op te meten? Ding entrada prometer, curar prometer. Dus in het voordeel van de tuin. Mas o de como, nós te supose saber toch? Dus wij moeten toch beter weten. Que men então começa a medir prometer o templo. Dus hij begint eerst de tempel op te meten. E esse não de danger. En degenen die erin zijn. Ok. Steven, aí me permite-me dizer algo não, pessoal. Nou, toedat ik even wat zeg. Ora nós te lesa promete 3 capítulo de Juan. Wanneer we dus naar de eerste 3 hoofdstukken van Johannes lezen. Bijbel te dizer de Juan capítulo 1 com Jesus binnes não que te diz, Dus de Bijbel zegt dat God is Jezus gekomen bij degenen die van hem zijn in Johannes 1. pero não aceitou. Maar ze hebben hem dus niet geaccepteerd. Então a mensagem estava tratando o Deus não promete. Dus de boodschap was het eerst voor de Joden. E de não ora você lesa chega capítulo 3, En wanneer je dus verder leest en je komt in Johannes 3. que te diz que ele entregar seu mês para o inteiro mundo. En het zegt dat hij zichzelf zal overgeven aan de hele wereld. Pero después el siguiente versículo, en 18, te dice que están que no quieren de te condenar acaba. En het zegt dus bij vers 8, degenen die niet in hem geloven, Es decir, zijn que veroordeeld. vos no acepta Cristo, vos condenación te queda. Dus als jij dus Jezus niet accepteert, zal jouw oordeel daar blijven. Esse é o que me quer comentar, de parte. Dat Oké. is hetgene wat ik wilde toevoegen. Diz na me do nave texto Revelação 1, versículo 1 e 2. Dus laat me even naar Openbaring 11, vers 1 en 2 gaan. So é de meio puntrão com Steve. Uma vasale que coco bacau visa. En het zegt iemand van waar heb je dat eigenlijk? Wat Ok, je nós zegt. me se probeer com escritura, toch? Dus we lezen het uit het schrift. Ok, vamos com quem tinha? Revelação 1, 1 e 2. 1 en 2. Claro? Para de maneira garoto a ordem unanam e a ordem bisanam planta e eterno e altar e estão a adorar bem. Ok, tremendo. Dois também, sim? 2 também? 2 ook.
Oké, Corinthians luna largo te quanto dia? Dus 42 maanden lang zijn hoeveel dagen? 1260 dia, tremendo. Dat zijn 7 Qualta? weken. 1260 aia. En dat zijn 12 Pero tot oké. 60 jaren. Kiko investrasi, lanta e midi Wat moest hij dus e doen? tempel Hij moest dus de tempel opmeten. e altar. En het altaar. E estrango tá adorado em je. En degene die daar binnen aanbidden. Dus ora Deus para di midi, Dus eta wanneer God spreekt over meten, bata kora eta bisau e mes midi, hij zegt dus met dezelfde maatstaf, kubo midi kude, waar jij mee meet, logo guardo midi. daarmee word jij ook gemeten. De outra palavra, eta papiando eigen di oordeel, want era un vicio. Eigenlijk spreekt hij dus over het oordeel. Dus ora que sinte di midi, wante we corpa. Dus wanneer hij deze lint oppakt, hou je maar vast. Pero si você tem Cristo, queda tranquilo. Maar als je in Christus bent, kan je gerust zijn. Sempre tem esperança de Amen. Jesus. Er is altijd hoop in Jezus. Agora, você vem becker genis, pessoal me quer disco é pedir, We gaan dus verder, broer Argenis, want ik wil dat stuk alleen benoemen. para vir back no versículo 24 de Daniel 8, Om terug te gaan naar vers 24 van Daniel 8. é profecia a começar com a casa de Deus. Dus de profetie is begonnen bij het huis van God. So, agora, bom, é ângulo do né, de contexto de Daniel sua oração. Dus Daniel, de engel heeft het aan Daniel gegeven in context van zijn droom. Que estava de preocupação e oração de Daniel? Quem vou Wat avisar? was de bezorgdheid en het gebed van Daniel? Wie kan mij dat vertellen? Daniel 9, toch? Hint. Daniel 9. Tip, versículo 1 e 2. Que estava Vers sua 1 en oração? 2, een tip. 2300 anos na confundir. Não, ainda não. Versículo 1 e 2. Vers 1 en 2. Daniel 9, vers 1 en 2. Não, was um tip. Não, ainda não. Ele estava da taça oração, toch? Hij was aan het bidden, toch? Para que estava da reza? Que estava sua preocupação? Wat was zijn bezorgdheid? Waarom Ja? bad hij? Ok? De verdade tem que compreender algo. Sim. Van het volk, maar hij Dan- moest kijken. Daniel está estudando algo. Ele está estudando um Daniel was pouco. aan het studeren. Kiko Daniel estava a estudar. Wat was Daniel aan het studeren? Que era? É 70 anos. Abrir? 70 anos. Ei! Ei, tremendo. Tremendo. 73 contesta. É 70 anos. De 70 jaar zijn? Sim, 70 anos. So, agora bom, que michi Daniel de Babilônia? Dus wat deed Daniel in Babylonië? Dico te ding. Waarom was hij daar? E mesmo expliquei de sua oração. En hij legde dat uit in zijn gebed. Que ele avisa, nós assim, Wat zei hij? nossa peca. We hebben gezondigd. Sim. Iniquidade, essa maldade e a rebeldia. Ok. Abandonar o mandamento na ordenança. Ok, tremendo. Que man, esse é poder que Deus plama não. En Ah, dat weet is je? hetgene wat hij dus, dat God hem heeft uitgelegd. Pero escucha God bom, heeft genieten. Hun Deus que assim que como é que pueblo, não te plama, é que uninam. En wat we God doen, Ok, dus te besepe uninam, que que vale a pena para bini. God wil hun verenigen. En wat is er dan goed om dan te doen? Não, ainda não. Bom, esse é mistério sim, sowieso. Pero Kiko tingo bini, al final, Wat moet aan het einde komen? vicio. Er moet een oordeel É komen. isso. Weet je? Dus in vicio tingo bini zo ak. Pensei no seque, de como dia para aí, passou é dia de expiação, Kiko te representava. Dus waarom 1 keer per jaar? Dus de verzoeningsdag, wat representeert dat? Sim, que representar dia de expiação. Que Deus quer assim, dinge dia de expiação que Wat foi. betekent dat moment van verzoening? Tu deve se reconciliar e tem repentir, não ficar e convertir. Ok? Para Deus por assim que coiori, Iedereen moet tot bekering komen van hun zonde, zodat God wat kan doen purificar, ok? Que mais? om te reinigen. Waarom nog meer? Wat agora 2 Coríntios 5:17, Weet je nog 2 Korintiërs 17? que Deus quer assim bem conosco. Wat wil God weer met ons doen? Hermano, me sei hoje, me sei U orate. heeft het net gezegd. Ouve bom. Que 2 Coríntios 5:17. Me sabe se vai ter algo depois de comentar, meu irmão. 2 Coríntios 5:17 e 18. É sungo tá? 2 Korintiërs 5, Denk- 17 en 18. É sungo tá dentro de Cristo tá Kiko? Degene die in Christus is, Que tá? Esse é o logo 2 Coríntios 5:17 da visa. is een nieuw wezen. Dat is hetgene wat 2 Korintiërs 5, Então, Deus salvou. E te visa algo mais. Lá vem esse. Den quem? Dus laten we het lezen. É da visa. Pensei, se gente tá dentro de Cristo, tá uma criatura nova e tá, escuta boa. En luister weer goed.
e costam bieu a passa caba ata turcos abira nobo. Ok. Que mais? Que mais Deus? Versículo 18. Sim. A ortura costam aqui também de Deus, Ok. que ande a reconciliar-nos com o mesdor de Cristo e a dona-nos o ministério de reconciliação. Que man? Amen. Den é dia de expiação. Que Deus quer fazer com o povo? Reconciliar. Reconciliar. Verzoening. Vamos ver? Ons verzoenen met hem. Dus, ora que Deus quer reconciliar, você diz com Isaías 59, versículo 2. Que diz? Daarom in Jesaja 59 vers 2, wat zegt Que hij daar? pica segundo nós? Wat heeft de zonde met ons gedaan? Separação. Separação. Morto, verdade, sim. Pero ela separar-nos de Deus. Hij heeft ons gescheiden van God. Que vai nos está clamar, separar. Dus we zijn gescheiden van God. Correto. Divorciar de Deus. We zijn gescheiden van Se God. nós que dizer assim. Als we het zo willen zeggen. Wat miro mano, é lo que nós temos que compreender que está de com Deus quer reconciliar o mundo bem com ele, of su pueblo, es não que quer de Jesus. Dus wat wij broeders en zussen moeten begrijpen, wat God in deze tijd wil doen. Se Deus não reconciliar dor de Cristo, a mim como bem com ele, Want als God ons niet kan verzoenen tijdens het oordeel, voor het oordeel, nós não podemos estar santo. kunnen wij dus de heilige stad niet Juist. E binnentreden. como nós não podemos estar santo, En waarom kunnen wij de heilige stad niet passou binnentreden? picar não por Bíblia e mais. Want de zonde kan daar dus niet meer leven. Bata dor de picar, Adam com Eva tem que sair fora. Het is door de zonde dat Adam en Eva naar buiten moesten Ta gaan. dor de picar, Satanás tem que sair fora. Het is door de zonde dat Satan weg moest gaan. Então, se a mim como tem que vai e dei, En als jij en ik daar naar binnen moeten gaan, uma purificação total tem que tomar lugar aqui para mim. dan moet er nu een hele reiniging komen. Então, nós também no dia de expiação de Israel, En we zien het dus in Israël de tijd van de a zonde. sombra hora que o sumo sacerdote também assim é expiação para o pueblo de santuário, Wanneer de hoge priester dus in het heiligdom de verzoening gaat doen, Bijbel também diz que dia está momento solene. zegt de Bijbel dus daar een moment is van, Que men não estava tendo que trabalhar ze moesten daar dus niet werken e não estava tendo que ayunar. en ze moesten vasten. Confiando, não estava tendo que pôr, não fé com o que é sumo sacerdote está assim e denam, Ze moesten dus alle vertrouwen plaatsen op hetgeen wat de hoge priester daar deed. tapanang, Dat het voor hun is, qual está obra de expiação está sendo. dat het dus een werk van verzoening is wat Então, hij aan het doen is. Bijbel também diz quem que não a unisu mês é dia e te guardo cortar que está com o En pueblo. het zegt dat degene die zich niet vernederd heeft op die dag, die wordt dus gescheiden Miro, van het volk. miro mano wat. Nós temos que compreender que se é picana no dentro do santuário, Dus we moeten dus begrijpen wanneer die zonde dus het heiligdom niet binnentreden. onde não te queda? Waar blijven ze dan? Riba mi. Wat blijven ze zelf? Então que passa se é picana que riba mi? En wat gebeurt er als de zonde op je blijft? Al final me te guardo Kiko. Aan het einde, wat gebeurt er dan? Cortar que está fora. Word je dus afgesneden? Agora, se nós picana agora que no dentro do santuário, Dus als onze zondes nu niet in het Allerheiligste gaan e esse santuário guarda purificar simbolicamente aia, en het heiligdom dus daar wordt gereinigd, symbolisch Anto- daar wordt gereinigd, e oritur e picar e suscitate que daqui não, en het blijft dus alle zonde en onze ongerechtigheden hier. como resultado nós não podemos estar santo. En als resultaat kunnen wij dus de heiligstad niet binnentreden. Talvez é obra de pueblo a ordem dia de expiação, Dus het werk van het volk nu tijdens de dag van verzoening é um momento solene. is dus een heel Solene, Solomon. Solomon. Ja. een zalig moment. não dá. Tem que ficar meu irmão com uma novidade muito difícil também. Sim, é um momento solene, é um momento sério. Het is dus een heel serieus moment. Também ficar com nós, mente mestre está bibando o aqui de santuário. Dus dat betekent dat ons verstand nu in het Allerheiligste Preciso de lo que Jesus está sendo para nós de santuário. precies waar Jezus dagelijks aan het werk is in het heiligdom. E é pequena de este templo aqui, a curva que tem que chegar aí dentro. En de zonde van onze tempel, van onze lichaam, moeten dus daar binnentreden. Pastor Jesus não pode purificar nada aí se aqui não purificar para mim. Want Jezus kan daar niks reinigen als hier niet gereinigd is. Assim eu quero compartilhar. Tremendo. Dat is even meedelen. Agora, En nu? então diz não senhor que o pueblo nós também ave En het zegt dus het volk en ook wij hier vandaag. tinco assim paricos We moeten dus een aantal dingen doen. para hora que momento chega
Zodat wanneer het moment aankomt, nós porta em estado zodat wij dus op dat moment de não worden cortar aqui tá for. in een status zijn dat Oké. we niet afgesneden worden. Banco é pide para pide. Versículo 24 back. Dus we gaan nu terug naar vers 24. Dus Daniel 9, no? Sim, Daniel 9, 24. Daniel 9, vers 24. Ok, eu expliquei que o 70 simão agora do na Estado Santo e pueblo. Hij zegt dat de 7 weken is gegeven Ok, in bepaald over het volk. uno. Que que pueblo me será assim? Primeiro ponto. Wat moest het volk als eerste punt doen? Terminar a transição. Ok, terminar a transgressão. De overtredingen beëindigen. De dois, que mais? En als 2, Pôr fim na pecador e terminar a transgressão. de zonde. Ok. O que mais? En wat nog meer? Conciliar. Se expressão na iniquidade. Ok, que mais? En een ongerechtigheid te verzoenen. En wat nog meer? Eterno. Haha, sim. Então, o que te passa aí? En wat gebeurt er dan? Reconcilia. E para ungir, Lugar santíssimo. que me é lugar santíssimo também vai ungir. Dus het allerheiligste zal gezalfd worden. Então, o povo me se botou fim na pecado. En het volk moet stoppen met zonde. De outra palavra, o povo me se ganha vitória riba Kiko. Dus Picaar. moet het volk overwinning krijgen over de zonde. PC, Deus avisa, por exemplo, de Revelação 3, ele avisa, En daarom zegt God dus als voorbeeld in openbaring é 5 Kiko. degene die overwint, lo sinta junto com mitata riba su trono, die zal samen met mijn vader zitten op zijn troon. mescosco ami a, Net zoals, ita sinta junto com mitata riba su trono. net zoals ik ook heb overwonnen. En samen Significa, met mijn vader Deus bij te de llama troon. nós, para Kiko Deus te llama nós, En voor wat heeft God ons geroepen? para estar vencedor nan, junto com Cristo Jesus. Om overwinnaars te zijn samen met Oh, Jezus wow. Christus. Pablo, que não estava junto com Juan, Dus Paulus was dus niet samen met Johannes. ele não a cake af voor die Juan, Hij heeft niet afgekeken van Johannes. mas só vai dizer Juan de revista de Patmos, Want Johannes was dus e já que vanda, anterior ele escreve algo na igreja romana. Que ele en hij heeft escreve? iets geschreven tot het volk Romein. Romano capítulo, né? Eu acho que o Romano já começa a ler que acaba. 8, tremendo. Hoofdstuk 8. Romano 8, pero é largo, não se vai conhecer Romano 8. Romeinen 8. Tem 20 minutos, né? Sim. Lá nos cuentos 37 euro aí, mas mais cortico, 37 de 39. en 9 tot 39. Wacht, we zeggen, die kon, Pablo te escrever aqui. Weet je waarom Paulus dit zegt? Paso, wacht, hele tiene tendência a, wacht, inimigo tá intimidando, zitten. E dan bisa nos, wacht, but no por vencer. Want de mensen hebben vandaag de neiging, dus de vijand geeft ons de indruk dat je niet kan overwinnen. Pecador botar, Hij zegt, je bent een zondaar. débil botar, Je bent zwak. but no por. Je kan het niet. Então, wacht, que Pablo te bisa, En de que kijk, wat quadro. Paulus zegt. Mas dentro é constante aqui, nós está mais que o vencedor, de e cinco estima nós. Maar in dit alles zijn we meer dan overwinnaars door hem die ons heeft liefgehad. Que sombra me está convencido, ni morto, ni vida, ni angelang, Want ik ben verzekerd dat nog dood, nog leven, nog engelen, ni principado, ni é constante presente, ni é constante futuro, nog machten, nog heden, nog toekomst, ni poder, ni altura, ni profundidade, nog krachten, nog hoogte, nog diepte, ni nenhum outro coisa criar. nog één of ander schepsel, Lo por separar-nos for de amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. ons zal kunnen scheiden van de liefde op ons, welke is in Christus Jezus onze Heer. Amém. Amen. Que men Kiko não está, mas com Vencedor. mas com vencedor. Que men eigen se vai pensar como um simples vencedor. Dus als je nou denkt dat je een simpele overwinnaar bent, Vai e vence, je hebt casi, het een keer casi. gewonnen, Pablo de Visão bota mais que sei. dus Paulus zegt je bent meer E dan é dat. mais. Ora que senão de Felipe, a igreja de Filipenses aí nanan, Dus ook voor degene die in de tijd van tava de Filippenzen struggle, Kiko Pablo Visão, en para ze curar zaten Shannon. in de strijd. En wat zegt Filipenses Paulus? 2, versículo, Filippenzen 2 vers, quem vou ler que cava? Filipenses 2, Filippenzen 2, Tens 2 e 3, tá? Tur, ok, em Cristo Jesus. Filipenses 4, Filipenses 4 e 3, 4 e 3. Quem avisa? 4 e 3. 4, 13. Tá bom. Giovanni também vem aqui. En kijk jullie allemaal aanwezig zijn, alert zijn. 4, sim, 4 de 3. Filipenses 4 e 3, né? Ok, dus tur cosmi por den
Cristo. Muna me fortaleza. Que me aqui, Christus die mij kracht geeft. que me nós tenho drente vício com quem? Dus met die moet men orde binnentreden. E 2300 e parte que estava da toca neu dio não quem estava da bem dengue parte que da toca veio dio não. En in de tijd van de Joden, wie ging daar over in die tijd? Pastor Angela mencionou Want de engel heeft het benoemd. que esse 69 ora esse 69 se mancava of começar não final over zijn, voorbij zijn. quem que te passa não. Wat gebeurt daar? Ok, Messias. Wat gebeurt er met de Messias? Mas agora você 70 semana. Dus je hebt 70 weken. Na final, meio de semana. Dus Então, guardo. een van de laatste weken, Parta que tá for. wordt die dus gedood. Que me Messias está ding esse vício. Dus de Messias zit in het Parte oordeel. de vício. Hij is onderdeel van het oordeel. E mama galinha com a tapa suyunan de candela. Dus die moederkip, dus die kip die ook zijn E não te lagava você. Hij laat hem niet alleen. Vai vir como bonito tá que men 70 semana. 70 weken. Não excluir Cristo, Heeft dus Christus niet buiten sino gesloten. Cristo incluir dentro 70 semana. Christus was dus betrokken bij de 70 E weken. vício final. Aan het Of eindoordeel. eu bisa, é tempo de expiação que nós vivemos aqui. Dus in de tijd van verzoening waar wij nu in Não leven. está excluir Cristo, Dus dat sluit Christus niet sino uit. juist está incluir Jesus. Maar het is, Christus is erin O gesloten. so wak, mi po kana drin de vício isso. Want kan ik alleen naar het oordeel gaan? Here? Zie je dat? O so tanto que Jesus está vai bem de lugar santíssimo. Dus wanneer Jezus heen en weer gaat in het Allerheiligste, Que conosco tem quase que vão. wat moeten wij dus nu doen? Tip, Revelation 4, Openbaring 14, qual versículo? welk vers? 6, 7, Não, 6 nos drin de angel ang kawa. Diz pro me, 6, welke iets eerst? diz pro me com 6. Iets voor 6. Diz pro me com 6. Iets voor 6. Yen tip me de duro mana, Er zijn no? heel veel tips en broeders. Aí o dia de hints com tips. Ah? Vandaag is de dag van hints en tips. Revelation 4. Adviezen. Ok, Openbaring 14, Pode ganhar na boca. que tremendo. Pero que é 4. nee is vers 4. Isso aqui não está escravo, não pode contaminar pelo meio. Ok? Só vai ter na minha vida. Do que nada assim? En wat doen zij? Que siga lá, segunda por embaixo. Reis. De 7 Pode comprar fonte empreende com o prometo para Deus. Ok, dus 544 tem que vir ainda. Dus die 144 moet nog komen. Pero nós temos que preparar para estar bem 544 mil. Maar we moeten dus voorbereid zijn om een deel te nemen aan de Que men, nós me tem é caráter, of Deus formando de nós cava é caráter de 544 mil. Dus God moet nu al in ons die karakter aan het vormen zijn. Zo zijn we Zodat bij- we deel kunnen ja. zijn van die 144 So kita passa gente se nós bem vara hora que em momento chega, para chega de caráter. Dat is de kade sushi. Nós que na sushi para sombra é recompensa que Jesus também a balco né de Revelação 22. E tu bisa é sungo tá limpi Want God e zegt é in 20, é sungo tá correto. Correto, que mende já não tem tempo mais. Dus Jesus te bisa wak pa betul maneer 544 mil lang. Dus Jezus zegt, zorg dat je bent zoals 144 El lamchi de mover del lugar santísimo. Dus het lam beweegt zich in het Allerheiligste. Então nós aqui vamos ver se que trove versículo 4 de visa. En wat zegt vers 4 nog een keer wat wij hier beneden moeten doen? Sigue el lamchi único e vai, que me de En outra moeten palavra. volgen waar hij ook gaat. De outra palavra, Genis, nos atenção me se taya. Sino mes. Andere woorden, moet onze aandacht dus daar zijn. Juist, wat ik hoor aqui de Lucas se de visele também. Ora que coisa que tu me lugar hisa você cara não dá. For de una você Dança. redenção of je dança tabini que me ave pueblo de Deus. Onde nos cabeça me está espiritualmente. Dus vandaag, mijn broeders en zusters, daar moet Tem é santuário. in het heiligdom. Então também nós temos nós se susta, expiando. Então eu que me está sendo aqui bom, confessando me picar. Wat moet ik doen terwijl Jezus daar Que começa a me confessar picar, Genis? Calma. Confessar só? No. Confessar e abandonar. Yes. Etica. verlaten? Correto não? Agora, daí de bisa nós temos que ficar nos mente ribe constante também. Cheiro. Chelo. De Bijbel zegt dat we onze aangezicht moeten hebben over hetgene wat in de Mas aqui com Jesus te disse, ja? Weet je wat God Jezus zijn wens is?
para nós por cada maneira não cana. Dus zoals Enoch kon lopen, kunnen Para lopen. nós cada maneira não é cana. Zodat we kunnen wandelen, net zoals Noah. Daí ele diz que Enoch a cana com Deus, Dus Enoch liep met God Deus a tume de enchelo. en God nam hem dus in de hemel. Então a cana com Deus, Dus met God wandelen, então não fica se conseguir. betekent niet dat je niet die stap maakt. Dus jullie aan mijn pokana. Juist. Pero cana com Deus significa Maar met God obediência. gehoorzaamheid. Esse deve dizer nós de 1 Juan 2:6 que é sungo tá único Cristo mas de cada maneira é a cara. Daarom Juist. zegt God in 1 Johannes 2 vers 6, dat Genau. wie verenigd is met Christus, Waar den moet toer- wandelen net zoals hem. Dentro do curso de Jesus, Dus in alle werk wat Jezus heeft dentro da forma de Jesus, in alle delen van Jezus, o pueblo final de Deus me reflete completamente. Amen. het volk van God in het eindtijd hem helemaal vertegenwoordigen. Agora aceita uma preparação para bem não. Dus dit is een voorbereiding om dat te bereiken. Então a preparação que Jesus está trabalhando riba de para seu pueblo dentro dia na de expiação. Dit is de voorbereiding die Jezus Hermano? aan A het nós werk is om colega, het volk kan também bereiken. da brother tá também nossa vida de obediência com Jesus, que era com vista ficar na área. De broeder zegt net, om Christus te blijven volgen, met hem te wandelen en je aangezicht in de hemel te hebben, Então pede de nós vida de consagração. Amém. Diário, Amém. vida de oração, aqui com Jesus está de Entrega total. Amém. E het vraagt van ons dat wij totale onderwerping hebben en om God elke dag te aanschouwen. estudio de sua palavra diário e testemunho, testificados. Amém. Põe na prática, o qual nós recebemos, aceita que é obediência e compartilha com outro na confiança. Amém. Nós está pensando, já, que me tem que compartilhar? Nós está aí, experiência na nossa vida, nós está começando a ser. Então, a palavra de Deus está dizendo, não vai pensar que vai ter que pensar. Ora, quando nós está com Jesus, Espírito Santo me está dando a nossa palavra. Amém. Agora, quando nós damos a maneira, a palavra da vista, está mais bendição na duna. Curisi. Curisi, amém. Agora, nós está duna, nós está em pé. Seguro, seguro. Nós está para esta vez, de uma massacre palavra na duna. Assim, por o qual nós está compartilhando. Amém. Deus está bom. Amém, amém. Ao Senhor seja glória. Ok. Dan swaken we, we zullen wel even mentionen Enoch. Dus laten Oké. we even kijken, je hebt net Enoch genoemd. E ora nos bij wak untigi die Enoch, diz touch untigi. Dus als we eventjes naar gaan kijken, Onde nós está parte Enoch também de lá dentro we ding Hebreu, tremendo irmão. Hebreu Jesus. kom, dat is in Hebreeën. Ding e galeria di film, de verdade? Versículo 5. Versículo 5. É tudo isso, hein? Vers 5, hoofdstuk. Para meio de fé, Enoch aguardo trasladar para ele mira morto. E Enoch aguardo ganhar para sombra Deus a trasladar. Que motivo? Para sombra ela obter testemunho que promete ela aguardo trasladar. Estava para agradar Deus. Mira isso, irmão. Nossa vida estava agradar a Deus. So, ja. Zijn leven was God wel gevallen. Nós temos visto, ai, pero de termino dat die novela, Maar dan kunnen we zeggen, nou in die tijd hadden we Está em série. dat die serie Netflix, não traia me ainda, nog geen Netflix in die tijd. não dat die cigaria, não tem alcohol, Geen alcohol. não tem disco. Ze hadden geen discotheek. Agora we bij studie história, não? Maar als je dus de geschiedenis gaat Su bestuderen, tempo também co. dan zie je dus dat ze daar allemaal hetzelfde hadden. Nada novo, né, irmão? Me diz Eclesiastes 1:9. Yes, não tem nada que me diga. Mesmo lute que eu estava de ti, Dus dezelfde strijd die hij had, nós também tinha. die hebben wij ook. Mas não é também, mais despesa de, não é também aí de menco. Want Noach kreeg zich ook in hetzelfde. Bijbel de visão maldade estava te sina grande. Dus God zegt dat Mire. de misdaad zo groot was. Que men wak nunca mais visto, ai, pero tempo dat die novela, tempo dat die Kiko. Dus zeg nooit meer van in die tijd waren Bijbel de visão maldade a vira sina grande, que o Deus me acaba que ter. Maar de Bijbel zegt ons dus dat de misdaad was in die tijd Que men não tem dat verschil, hij também het co. moest eindigen. Que men vem e tempo de maldade. Dus in die tijd van misdaad, Ora que wak, onde que não vira atraco, Kiko, matamento, Kiko. overal waar ze naar keken werden er doden gepleegd in Ding Gaza. e tempo Deus te wak abo.
In die tijd kijkt God naar beneden. Mesmo conosco de los tempo. Net zoals ook in onze tijd. En tu te bisa ding je noe aya gracia. En in die tijd kreeg God dus genade. En tu la waka bo la bisa no awar ya no outro de maneira noe. En ik zag dus niemand anders net zoals Noach. Dios bisa que estava ta justo. En God zei, hij was rechtvaardig. Estava ta agrada a Dios. Hij was God welgevallen. Ding e maldade não dava tu maloga. Dus tussen de misdaad die daar allemaal plaatsvonden. Ante Dios se ve servicio. En God gaat zijn oordeel uitspreken. Da pensei la dura noe e mensagem de justiça. En daarom gaf hij Noach dus de boodschap van rechtvaardigheid. Dios ta dura nos também de mensagem de justiça. En God geeft ons ook deze Amire? boodschap. Justiça, rechtvaardigheid, inderdaad. Dus het doen nos se sei awe, so di com Dios que para nos vira uno beco ne. Want waarom zeggen we dat? Hij wil dat we weer één worden met hem. Dus het trove nos não dá chance que ter lessa que ampie, mas não se tá Dus heen. dat we de hele les niet helemaal gaan behandelen, helemaal uit gaan pluizen. Que men e cota vai continuar série 2. Maar het gaat dus wel zeker verder met serie 2. Par 2 saque te série como digo aqui, não é Dit verdade? is de serie waar je naar moet kijken. To be continue, pero Het wordt vervolgd. ete bisegere door que Dios quer se sei, Maar dat zegt dus doordat God dit wil doen. ete expect que nós por cana com neo aqui. Não Het is de é? bedoeling dat we met hem wandelen. Maneira Noé, maneira Enoch, maneira Tur e soberano com cana com Deus. Net zoals Noach, net zoals Henoch, net zoals alle anderen die met Jezus hebben gewandeld. Irmão, quando é sério, não é verdade? Het is heel belangrijk, broers en zusters. É sério, pero agora, door que nós temos de acabar no meu mar Geris, Maar doordat onze tijd nu tot het einde komt, broer Argenis, como que nós mencionar algo de princípio de Juist. coisa nós temos toch contestar. Juist. dus omdat we dus een vraag hebben Qual gesteld, estava moeten we dat die tá? beantwoorden. Pois o ene tem meio que gravação vice pero ene que para o 18:44 pero tá uma sala e não. Dus mensen kunnen dan zien als ze naar deze film terugkijken van nee, ze hebben het over 1844 gehad, maar dan komt ze daar niet bij. Ok. Agora, é angel de vice, toch? En de engel zegt het dus, Eu digo Daniel Wak, aqui não me também sabe que profecia também começar. en het zegt dus, je zal zien dus dat de profetie hier gaat beginnen. Que hora tu começar, meu irmão? En wanneer begint het dan, broers en zusters? Sim, é 2013 anos, tem fecha de começo. Het is het begin van de 2300 dagen. Ok, irmã de visa 457. Quem mais está de acordo com o irmão? Dus 457. Dat is na Christus of voor Christus? Ja, voor Christus. Dat is dus voor Christus. Ok. Sim, nós estamos rond af. We gaan afronden. 457, ok, nós vamos vai muito mais largo, pero, avô, que bicho nós com 457? Hoe komen we dan bij 457? Não vai saber com ele que é isso. Não, não Kom se je daar sabe. bij, broer Argenis? Tá? Uno não se sabe coi. Não vai Atrove. saber com ele. Você anda com 18 e 4, avô você anda com 457, mas como é? Não Dus você jij sabe que hebt coi. 1844 en over 457. Não um versículo, ele Hoe kom je daarbij? Ele de montrar não um versículo que para ver de 457. En dan zeggen de mensen, geef een bijbeltekst. Koe awa, vamos para koe, mas o Bijbel não tem um versículo que te visa 457. Hermano Marivelt. In de Bijbel staat er geen tekst waar 457 staat. Não deve saber doutrina falso. Ze zeggen nee, dat is een valse leerstelling. Ok, bom, tremendo. Dus het zegt dus dat het begint wanneer de koning dus de decreet geeft. Ok, qual versículo me está esse? In welke vers vindt hij? Esdras. Esdras quanto? In Esdra, 7, ok, pero in Esdra 7. diz mantém Esdras 7 um rato. Houd eventjes, wacht even bij Esdra. Então, me não é contesta de minha pergunta. Want ik heb nog geen antwoord gekregen. Para nós, nós estamos Daniel, toch? We zijn nog in Daniel. Geen tempo trouwe no Daniel. Nós estamos Daniel. We zijn in Daniel. Uma de Daniel de visa que hora conta começar. Dus wanneer in Daniel staat dat het gaat beginnen. Daniel 8, 20. Ok, bom, tremendo. Daniel 9:25, irmão, pode dizer? Daniel 9, 25. Ah, tá nada, dá-lhe em inglês. Trouxe tudo como é. Amen. Ok. Ok. Correto, tremendo. Que mendi? Não, esse é o começo de profecia. De 2300 dias. Juist.
que men met een bij toch kon de staan dan rapido para nos useren. We moeten Dus afsluiten, we zullen snel antwoord geven. e angel de viser geen sabe então. Dus de Ja. engel Weet je? weet dan Ku ora botin na comienzo ku een mandato warduna para restaurar e reconstruir dat het woord gegeven wordt om e nasi manda com isso. en te herbouwen. Daar begint het. Nós temos que ler esse texto, nós passamos detalhes por alto, meu irmão. Ja. Dus soms lezen we dus een Bijbeltekst en dan missen we bepaalde details. Se beleza, versículo 25, bom. Als je dus vers 25 goed leest, É tempo, é pensando algo que está verleden tijd. het spreekt dus over iets van uit de verleden tijd. Lees de tekst, bom. Lees de tekst goed. Versículo 25 te diz, sabe então e compreender que for de é tempo que é ordo a, Dus het zegt guardo do futuro, uit eta, guardo do na, guardo do na, dat het woord para restaurar e reconstruir Jerusalém até na Messias. om Jeruzalem te herstellen. Que na verbo tu me wak na que tempo é ordo a guardo do na, até na Messias. Dus dan moet je dus maar op zoek gaan naar het moment dat Dat waar, hè? het uitging tot aan het moment dat Então, het é bisa e reconstruir Jerusalém até na Messias e prens lotin chete simão. É decir, é chete simão aqui, de 70 simão que botar em 2300 anos. Dus deze 7 weken zijn dus de 7 weken die je speelt in de 70 jaar. Dus ora lo que Daniel é angel de bisando Daniel que botin que começa a contar desde que ordo do na Dus de engel zegt dus, je moet beginnen te tellen vanaf dat moment dat het woord uitging, te hora que 2300 anos termina. tot aan het moment dat de 2300 jaar zijn geëindigd. Quanto via é ordo warduna? Boa pergunta. Hoe vaak is deze decreet gegeven? Artaxerxes. Dus de eerste gegeven door de koning Artaxerxes. Não conosco o texto. Já que tem texto aí, não? De Esdras mês, sombra. Você pergunta tá quanto decreto a warduna? Dus de vraag is, hoeveel decreten zijn er gegeven? Ok. Ok, dat is masco uno, toch? Er waren er meer dan één. Ok, nós speed up um tiki que me eigenlijk zo wak. Que hora me po contento? Wanneer Zo, kan ik het dan tellen? esse man tem que começar um caminho. Want de week moet ergens beginnen. Que é ordem de warduna, Dat die decreet gegeven wordt. pero nós acabamos de compreender que mais via é ordem de warduna. Maar we lezen dus dat het meerdere malen is dat die decreet gegeven is. Pero qual me tem que tomar? Qual é a ordem? Welk decreet? É um aqui. É um a buta e costume lugar mesmo. Degene die ervoor zorgt Weet je? dat het dus... Então, Jainanan euro emi por começar a conta é 2300 dias. En vanaf dat moment kan ik dan starten met 2300 Ok, dagen. ok, laat me correr rapidamente aqui não. Dus Segundo laten we historia, snel volgens de geschiedenis, Segundo história, vou bij busquele, kan je dus opzoeken. Artaxerxes su reinado a começar aqui aí. Dus de heerschappij van Artaxerxes begon in welke tijd, in welk jaar? Kan je começar? Ou seja, é importante. Het is heel belangrijk. Diz que viele, wie tu você Noteer het maar, ik zal het zeggen. Reinado de Artaxerxes começa em 464. Dus in het jaar 464, Ok, agora, agora bom. Aqui namen Argenis está zero. dus nu Oké. bij Genesis is het jaar 0. De conteio de aia, de profecia, wat die wagen singi. In het Yes. tijd van de jaargetallen moet je dus zo zien. E aia dan de jariba, het aia de canabin, llega zero. Dus je hebt de tijd die omhoog zijn en dan loopt het wandelt het Zero. Então, de zero e aia de conta back bem arriba, vai assim, passa via lenda, vai chegar até 2023. En dan ga je dus na 0 ga je dus verder. Weet je? Nabij Violinda benadert het jaar 2023. Dus, su reinado, sim, su reinado começando a 464. 64. 464. 64. Ja. 464. Agora, para me explicar algo rapidamente, ora, Nu dat ik dus iets heel snel kan uitleggen. ora bem mira que e aia tá começar de arriba via bom, Dus wanneer je ziet dat het jaar van boven naar beneden begint,
Eu tenho que compreender que é persona com a parte é história de Deus da Cristo. Dus wanneer je ziet dat Christus deze verhaal heeft uitgelegd, Kijk, se tá conta via bom, dus wanneer we dus van boven naar beneden tellen, chega na série e volve começa a conta, we beginnen bij 0 en dan gaan we dus weer que tellen. passa com a parte história de Deus. Dus wat heeft ervoor gezorgd dat de geschiedenis in twee delen Não sei como não te capta com isso. is? Ik weet niet of jullie dit begrijpen. Kijk, Moisés, hora que ela escreve, Dus Mozes toen hij schreef, ela escreve de personagem que tem parte história de Deus. schreef hij over een personage, dus de geschiedenis door midden zou Juist. delen. O profeta não escreve, Dus de profeten die hebben geschreven, escreve de personagem que tem parte história de Deus. schreef dus over een persoon die de geschiedenis door twee zal delen. Então Daniel também mencionou, 10:70. En Daniel heeft ook genoemd in de 70 weken. É pessoa com a parte história de Deus que tem começa a contar na área 0, vai arriba back. Dus een persoon die het jaargetal heeft gedeeld in tweeën, die begint te tellen vanaf 0 naar boven, Da Cristo Jesus. dat is Jezus Christus. Dus como nota da sai se a mente vai essa um cosmego no romana. Als je nog niet wist, broeders en zusters, dan weet je dat vandaag. Esse aí também é um caminho que eu por conta back chega na 457. Juist. Tá Dus dat vendo? is ook een moment dat je kan tellen bij 457. Não, é meio, pero é 0 tinanan, é bula by 1. Dus je hebt daar 0 en dan springt het naar 1. Juist, que men die euro zit aan 464, nós vamos Als ver het jaar clausura. 464 is om verder te gaan, Como que aan te bij Bekkebouw, dus omdat het jaargetal terugtelt, dingen die 7 aan die seu reinado, dus in het 7e jaar van zijn heerschappij, 464 trek af 7. Quanto de vira? dus haal van 464 7 eraf, Quanto de vira? hoeveel wordt het? Não, não. 464, quita 7. Ja, 464 min 7. Quita 7. 457. Não é? 457. Anterior está inanan e profecia começar. Tá vendo? Que me andi? Pergunta eu para nós terminar. Ora não encontrava, não visamos onde você saiu com 457. Dus wanneer ze zeggen, hoe zijn jullie bij 457 begonnen? Vamos ver não é reinado de Artaxerxes historicamente provar a começar na 464. Dus dat de heerschappij van Artaxerxes was begonnen in 464. Então Esdras 7 de descendência de 7 anos de seu reinado. En Ezra 7 zegt dus in het 7e jaar van zijn heerschappij. Trek af 7 foi 464. Daar moet je dus 7 aftellen van 400, aftrekken van 464. Het vira 457. En dan krijgen we dus 457. Então não encontrava universal com 1844 En wanneer iemand zegt, hoe kom je bij 844? plus e 2300 dinário hoje. Dan tel je dus daar de 2300 jaren mee. Mas também terminar no En 1844. dan eindig je dus de 844. Que mendi não tem parte de nós aqui dentro, não tem gasmento, Dus het is niet raar wat não wij tem doen. tira parar, Het is niet zomaar dat we even wat zeggen. é bíblico. Het is bijbels. É historicamente provado. Het Yes. is de geschiedenis die uit is gekomen. Bueno, Argenis não chega na finale que jammer We zijn genoeg. bij het einde aangekomen. Mas que tem 2300, Vamos trekken af também. 1844, botar a mesma quadra do Benishim. Juist. Sim? Então, 1844, vira É. 2300. Também. Correto. Congo volte e sale mengo. Het maakt niet uit hoe je het berekent, maar je komt niet Bueno, me te la Argenis será de las palabras. Sim, me que terminar com het laatste woord. texto de Romano capítulo 8, We eindigen met de tekst uit Romeinen hoofdstuk 8, versículo 1. vers 1. Espera, Romana. Romano 8, versículo 1. Romeinen 8, vers 1. Mas o nosso tema aguardo basar a mente arriba é hora de juízo que chega. Ons thema ging over het uur van de oordeel dat gekomen is. Então, de juízo, você mister de persona que tem que interceder para En in het oordeel heb je iemand die voor jou moet bemiddelen. advogado. Een advocaat. Então, advogado que nós por contratar aqui unicamente En deze enige advocaat die wij dus in dienst kunnen nemen, entre Deus com gente, die kan bemiddelen tussen God en de Cristo. mens, é Cristo Jesus. is Jezus Christus. Que não vou conhecer advogado mais conhecido do mundo aqui. Dus je kan de beste advocaat op deze É wereld só meu pagar. Ela brinca mas tanto caso. Com a gana mais tanto caso. die de meeste zaken heeft gewonnen Riba mundo. hier op de aarde. Pero aqui nós estamos falando de caso celestial. En nu hebben we het over een hemels
juicio celestial. E Een quando, hemelse oordeel. pergunto, Rato, quando você paga advogado? Você cobra? É advogado que é 8 ponto tanto bilhão pessoas que dribam mundo que não chega para pagar, Stephen. Niet eens de afkomst, zoveel dat bij de zaak. Então, é paga de advogado aqui, estava com sangue de um inocente. Dus de betaling van deze advocaat is betaald door het bloed van Agora, een wat? onschuldige. É pago meu humano, tá com. Nós temos que compreender isso aqui. Bijvoorbeeld, homem multitrilionário está aparecendo no mundo aqui. Dus we zien dus dat een miljonair in deze wereld. Então, está publicado no mundo que quem cobriu na seu banco não há cena para pagar na dívida. En die zegt dus dat bij iedereen die bij hem komt, krijgt dus geld om de schulden Krijg studie, financiering, hypothecas, noem maar op, kuboting. Het maakt niet uit, hypotheek, studiefinanciering, noem maar op. É pessoa que está disposto para pagar o débito. Dus deze persoon is dus bereid om alle schulden te betalen. Que mandi é capital está seca seu banco. Dus het kapitaal zit dus bij zijn bank. Até está publique tudo caminho. En hij publiceert dit overal. Agora é consta, ora que me haja é advertência aí, Wanneer je dus deze advertentie me lese, en je leest het, me tem que querer que coisa assina. moet je dus ook geloven dat het waar is. Agora me pode querer que detém não também. Maar je kan geloven en ook tot Me pode water para meu telefone, ik kan het então op mijn telefoon zien la detém não. en ik kan het tot daar laten. Aha. É ponto que não está. Dus het punt hier is nu, Agora me querer me tem que dar esta para chegar a ser que banco. wanneer ik dus die stap moet nemen om daar bij de bank te komen, Então per persona eliminar me débito para mim. zodat die persoon mijn schulden kan kwijtschelden, Então persona que pode eliminar nos débito a Cristo Jesus. en degene die zijn schulden kan kwijtschelden is Christus. Pensei Bíblia que diz nós de Romano 8:1. In Romeinen 8:1, Pensei agora não tem condenação para quê? Pensando, Para estar que está em Cristo Jesus, meu irmão. amém. E aí me entra chamada tá com lobo contratar Cristo para estar bom advogado de juízo. zal je Amen. dus Christus aannemen om je Of advocaat te você zijn, que brinda e caso. of wil je dus alleen deze oordeel. Lá no Bissau, meu irmão, que você pretende de brincar caso, Não é ganhando. Dus als je você alleen, perdi. als je alleen deze oordeel Escolhe para Cristo a ver. niet weer hebt, Escolhe para contratar Jesus a ver. vandaag voor om Passou Jezus, esse que brinda nos casos. dat alleen Hij kan onze zaak van ons winnen. Deus bendicionar você. En Hij is zegenen. Nós queremos brother Argenis e brother Steven Cristina We willen broeder Argenis en broeder Steven Christina bedanken para essa escola interativa de Armênia. voor deze interactieve Sabbatschool vandaag. Teresa. Teresa. Nós, posso pôr isso para culminar? Ok. Dat we zullen gaan Brother bidden. Argenis não vai essa palavra de oração, nós queremos parte aqui. Onze broeder Argenis zal gaan bidden om deze deel af te sluiten. Tá com nós, Teresa. Laten we bidden. Amante Tata Celestial que está morando na altura na Lichele. Ons almachtig Vader in de hemelen zijt, Santo, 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 abotar, Senhor. heilig, heilig, heilig bent u Heer. Tata de amor, a mim ainda boa três nós junto de casa de oração. Liefdevolle Vader, vandaag heb je ons in uw gebedshuis gebracht. E nós te agradecemos por bater nós sano e salvo aqui não, Senhor. En we bedanken u dat u ons hier veilig hebt gebracht. Para sentar na pia na de Jesus, nós por receber de bendição que botim para nós. Terwijl wij aan de voeten van Jezus zitten, kunnen wij zegen. A mim ainda cada alma apresentar com não carga não, Senhor. Dus vandaag hebben al deze zielen hun lasten bij u gebracht. Pero nós não que vai que carga não aqui algo, Senhor. Maar we willen deze lasten vandaag niet mee terugnemen. Nós que põe não na trono de graça. We willen dat plaatsen bij uw genadetroon. E para bem o juízo, Senhor, nós podemos contratar Cristo Jesus solamente para brincar caso para nós. Zodat wij het oordeel alleen Jezus Christus kunnen aannemen als onze advocaat Heer. Pastor, nós agora nós contratar Cristo, Senhor, Want we weten dat wanneer wij Christus aannemen, nós está ganador. dat wij overwinnaars zijn. E nós está vitorioso em Cristo. Dan zullen we overwinnaars zijn in Christus. Esse tata de amor, toma nosso coração a mente. En daarom, liefdevolle Vader, neem ons hart tegen. Santificar e bendicionar-nos de verdade. Heilig ons en zegen ons in uw waarheid. Pastor, boa palavra de verdade. Want uw woord is de waarheid. Queda conosco para este dia serviço aqui, tata. Blijf met ons gedurende deze hele Bendicionar e serviço aqui, ó Deus. zegen deze diensten, Heer. E para ora nós sali, foi de porta aqui, nós sali, homem e mulher transformar. Wij hier weggaan als we getransformeerde mensen kunnen zijn.
zijn. In het nome santo di Gesù Cristo nós te rogo e pedi. In de heilige naam van Jezus Christus smeken wij en vragen wij u. Amen e amen. Amen e amen. En amen. Amém, irmãos. Amen, broeders en zusters. Para a pessoa que chega depois, Voor de personen die later zijn aangekomen, que queira ajudar na ação, Conselho também suceder. Já sabra 6:30 candela grande em lugar e não tem gente para pagar. O mês tem presente no Grand Revival and Reformation Meeting aqui, de qual nos oradores lo baita Alexis Mariana, Steven Cristina e também Argenis da Costa Gomes. Pimpa botambe sinti e candela de Espírito Santo. Tu rende ta bombini na dia especial aqui. E também lo vai ter programa nan especial pa hobe nan e também mucha nan. E também Bible quiz rondo de tema nan kulo world tratar pa Away and Ministries. E turcos lo vai ter relacionar com a verdade presente e verdade para nos tempo atual. E lo que te trece santificação e para unir e tal. PC, the place to be. Noordeinde 4, postcode 2661. Karel Hendrik Nadel. Nós teremos sali 10 horas e meia para 4 horas da tarde. Assim para botar presente. Be blessed.